Bram, ik moet je iets vertellen. Mijn eerste week in Nederland, mijn allereerste week, zegt een collega tegen mij, recht in mijn gezicht. Fabienne, die presentatie was saai. Saai, gewoon zo, waar iedereen bij stond. Hahaha. Ja, welkom in Nederland. Nee, maar serieus. In België zou niemand dat zeggen. Niemand. Wij zeggen dan, goh, interessant, misschien kun je er nog eens naar kijken. En dan bedoelen we, het was verschrikkelijk. Ja, en dat is dus onze vraag vandaag. Waarom zeggen Nederlanders gewoon recht in je gezicht wat ze denken? Hey, fijn dat je er weer bent bij Step by Step in Nel. En ben je hier nieuw? Blijf lekker zitten, want na deze aflevering begrijp je eindelijk wat je Nederlandse collega echt bedoelt. Oh ja, en abonneer je even. Ja, ik vraag het gewoon. Zo doen we dat hier. Dat leer je vandaag allemaal. Zie je, dat bedoel ik dus. Geen omweg, niks. Nou, ik heb vragen vandaag, Bram. Ik heb zoveel vragen. Kom maar op. Oké, eerste vraag. Die collega van mij, was dat nou onbeleefd of eerlijk? Want ik was echt gekwetst. Gekwetst, dat betekent, het deed pijn, hier, van binnen. Hm, voor jou was het onbeleefd. Voor haar was het waarschijnlijk gewoon feedback, nuttige informatie. Zij dacht, nu kan Fabienne het de volgende keer beter doen. Nuttige informatie? Bram, ze zei dat mijn werk saai was, waar mijn baas bij stond. Ja, en ik snap dat dat hard aankomt. Maar kijk, in Nederland is direct zijn geen belediging. Het is eerder een teken van respect. Ik neem je serieus, dus ik zeg wat ik denk. Een teken van respect. Echt? Echt. Nederlanders hebben er zelfs een uitdrukking voor als je niet direct bent, om de hete brei heen draaien. Dat betekent, je zegt niet wat je echt bedoelt. Je maakt er een heel verhaal omheen. Schrijf die maar op. Die ga je in Nederland nog vaak horen. Om de hete brei? Brei, dat is toch zo'n pap? Zo'n warme pap? Ja, klopt. Het beeld is, de pap is te heet, dus je loopt er steeds omheen, maar je eet nooit. Je komt nooit bij het punt. En dat vinden Nederlanders verschrikkelijk. Tijdverspilling. Nou, en wij Belgen vinden dat gewoon beleefd. Wij noemen dat diplomatie, meneer. Diplomatie. Ja, ja. Daar komen we straks nog op, want België en Nederland, zelfde taal, totaal andere manier van praten. Daar gaan ongelukken door gebeuren. Dat beloof ik je. Ongelukken, ja, daar weet ik alles van. Maar eerst, waarom Bram? Waar komt het vandaan? Want ergens moet dit toch begonnen zijn. Nou, daar heb ik een verhaal over. En dat begint op een heel onverwachte plek. In de kerk. Zo'n strenge, kale, witte Hollandse kerk. De kerk. Wat heeft de kerk met mijn collega te maken? Meer dan je denkt. Zegt de naam Calvijn jou iets? Calvijn. Ja, vaag. Iets met de kerk, toch? Een strenge man? Op school in Gent hebben we het daar ooit over gehad. Maar eerlijk gezegd zat ik toen naar mijn buurjongen te kijken. Oké, eerlijk is eerlijk. Nou, Johannes Calvijn was een kerkhervormer uit de 16e eeuw, geboren in Frankrijk. Maar hij woonde en werkte vooral in Genève, in Zwitserland. Maar zijn ideeën reisden verder en hier in de lage landen sloegen ze enorm aan. Hij had één groot idee: God ziet alles. Altijd. Dus doen alsof. Mooie woorden. Schijn,
dat had geen zin. Schijn, dat is dus wanneer je iets mooier laat lijken dan het echt is? Ja, dat. En voor Calvinisten was dat bijna een zonde. Iets wat God verboden heeft, iets fouts. Liegen was fout. Maar ook mooie complimentjes geven die je niet meent. Je moest eerlijk zijn. En zo beleven, dus simpel, zonder luxe, zonder opscheppen. Ah, en daar komt dan die zin vandaan. Doe maar gewoon, dan doe je al gek genoeg. Die zei mijn buurvrouw laatst nog tegen me. Ja, blijf normaal. Val niet op. En als iedereen normaal moet blijven, dan mag je ook gewoon zeggen wat je denkt. Mooie woorden eromheen. Dan ben je te veel met jezelf bezig, vonden ze. Verdacht. Wacht even, Bram. Dus mijn collega zegt dat mijn presentatie saai is vanwege een strenge meneer van bijna 500 jaar geleden? Kom op, dat vind ik nogal een sprong, hoor. Nou, zo gek is die sprong niet. Wacht maar, ik ben nog niet klaar. Want jij gaat nu iets vragen. Ik voel het al. Ja, want wij hadden ook kerken in België. Heel veel zelfs. Overal. Waarom zijn wij dan zo anders? En dat is nou net het punt. Jullie hadden een andere kerk. België bleef katholiek. Het noorden werd protestants. Calvinistisch. Dat is de-splitsing. Echt? Is dat echt het verschil? Nou, het is één stuk van het verhaal, hè? Geschiedenis heeft nooit maar één oorzaak. Dus neem dit met een korreltje zout. Maar kijk, in de katholieke traditie kon je biechten. Je ging naar de priester, je vertelde wat je fout had gedaan en het werd vergeven. Bij de Calvinisten geen priester, geen biechtstoel. Je stond rechtstreeks voor God. En die zag je toch wel. Elke dag. De hele dag. Dus jullie moesten wel braaf zijn? Er was geen resetknop? Ha ha ha! Geen resetknop. Nee. Die is goed, die onthoud ik. En zo werd hier alles open en zichtbaar. Weet je waarom veel Nederlanders van oudsher hun gordijnen open hebben? Ja, dat wilde ik al vragen. Ik liep laatst 's avonds door Utrecht en ik zag alles. Bram, mensen op de bank, het eten op tafel, de televisie aan. Bij ons in Gent zijn de gordijnen dicht, hoor. Altijd. Nou, het verhaal dat je dan vaak hoort is door het Calvinisme. Open gordijnen als bewijs. Kijk maar naar binnen, wij hebben niks te verbergen. Al moet ik er eerlijk bij zeggen, veel historici denken dat dit meer mythe is dan feit. Een verhaal van later. Maar het past wel mooi in het plaatje, vind je niet? Alles open, alles zichtbaar, alles bespreekbaar. Nee, joh. Dus het raam als een soort bewijs? Kijk maar, wij zijn eerlijke mensen. Zoiets, ja. En ook je mening dus, open. Op tafel. Oké, de kerk. Mysterie opgelost. Kunnen we dan nu naar... Nee, wacht. De kerk is maar de helft. Het andere deel van het verhaal vind ik zelf nog mooier. En dat ligt buiten, in het water. Fabienne, waarom bestaat Nederland eigenlijk? Wat is dat nou voor vraag? Hoezo? Waarom bestaat Nederland? Nou, ongeveer een kwart van dit land ligt onder de zeespiegel. Het precieze getal hangt af van hoe je meet, maar rond een kwart. Lager dan het water van de zee dus. Zonder dijken en pompen zou hier gewoon zee zijn. Waar wij nu zitten, een paar meter onder water. Zo,
gezellig. Oké, dat wist ik wel, ja. Maar je staat er nooit bij stil als je gewoon boodschappen doet. Alleen, wat heeft water met direct zijn te maken? Alles. Denk even mee. Je bent een boer in de middeleeuwen. Naast je woont een graaf, een rijke man met een kasteel. En de dijk tussen jullie land is zwak. Wat doe je? Heel beleefd vragen of hij er misschien iets aan wil doen? Nee, geen tijd. Als die dijk breekt, verdrinken jullie allebei. De boer en de graaf. Water kijkt niet naar je titel. Dus je zegt gewoon, die dijk is slecht. We maken hem nu en jij betaalt mee. Oh. Dus iedereen moest met iedereen kunnen praten, direct, zonder eromheen te draaien. Anders ging je dood. Direct zijn om te overleven, eigenlijk. Juist. En dat eindeloze samen overleggen tot iedereen akkoord is. Dat heet nog steeds het poldermodel. Een polder is zo'n stuk drooggemaakt land. Dat woord gebruiken we nu overal. In de politiek, bij vakbonden, op het werk. Poldermodel. Dus jullie zijn direct geworden omdat jullie anders zouden verdrinken. Dat is eigenlijk een prachtig verhaal, Bram. Serieus. Ja, en daar hebben we ook een mooie uitdrukking voor. Over een eerlijk persoon zeggen wij, die is recht door zee. Recht door zee, dus je vaart gewoon rechtdoor, niet eromheen? Ja, dat is het. Recht door zee betekent eerlijk en direct, zonder omwegen. Het is hier een compliment. Zeg dat tegen een Nederlander en hij is trots. Recht door zee. Die onthoud ik. Al vind ik nog steeds, nou ja, soms mag er best een klein bochtje in hoor. Een heel klein bochtje. Ha, en dat is dan weer heel Belgisch van je. Ja, maar oké. De kerk, mooi. Het water, prachtig. Maar nu de praktijk, Bram, want er is iets wat ik echt nog niet snap. Mijn kapper, mijn kapper. Je kapper. Vorige maand. Ik vraag om een pony en ze kijkt me aan, heel rustig. En ze zegt, nee, dat gaan we niet doen. Dat staat je niet. Hahaha. Ja, nee, dat is heel Nederlands. Ik was sprakeloos. In België krijg je die pony gewoon. En daarna zeggen ze achter je rug tegen elkaar, tja, ze wilde het zelf. Ja, tja. En weet je wat het gekke is? Die kapper dacht echt dat ze je hielp. Serieus. In haar hoofd was dat geen belediging. Dat was service. Service? Bram, ze zei dat ik er niet uitzie met een pony. Dat is geen service, dat is een aanval op mijn hoofd. Nee, wacht. Luister. Voor haar zit het zo. Jij betaalt haar. Dus jij hebt recht op haar echte mening. Als ze ja zegt, jou die pony geeft en het wordt lelijk, dan heeft zij gefaald. Dan heeft ze je geld aangenomen voor iets slechts. Nederlanders hebben daar trouwens ook een uitdrukking voor. Recht voor zijn raap. Recht voor zijn raap? Wat is in godsnaam een raap? Goeie vraag. Een raap is een groente, zo'n ronde knol, familie van de kool. Maar de uitdrukking betekent gewoon zeggen wat je denkt. Direct, zonder eromheen te draaien. Recht voor zijn raap. Oké, die onthoud ik ook. Die ga ik deze week nog gebruiken. Doen.
en het tegenovergestelde, dat er omheen draaien, daar worden wij echt onrustig van. Als iemand 5 minuten praat zonder iets te zeggen, denkt elke Nederlander: kom op, zeg het nou gewoon. Ja, maar Bram, nu moet jij eens eerlijk zijn. Recht voor je raap. Heeft die directheid jou nooit pijn gedaan? Nooit? Kijk me aan. Nou, ja, 1 keer heel erg. Mijn eerste baan. Vertel. Ik was begin 20, 23 denk ik. Mijn eerste grote rapport. 3 weken had ik eraan gewerkt, Fabienne. Avonden, weekenden. Ik leg het op het bureau van mijn baas. Hij bladert er doorheen, 2 minuten misschien. En hij zegt: dit is niks. Opnieuw. Nee. Dit is niks. 2 woorden. En ik zat daar en ik voelde mijn gezicht warm worden. Ik dacht: oké dan. 3 weken. Zie je wel. Het doet dus wel pijn. Ook bij jullie. Jullie doen alsof het normaal is, maar die jonge Bram zat daar gewoon kapot te zijn. Ja, natuurlijk deed het pijn. Maar, en nu komt het. Diezelfde middag kwam hij naar mijn bureau. Heeft hij 1 uur naast me gezeten. Wat er niet klopte, waarom niet, hoe het beter kon. Mijn tweede versie was echt goed. En dat wist ik van hem. Kijk, bij ons is kritiek geen oordeel over jou als mens. Het gaat over het werk. Dat zijn 2 aparte dingen. Je rapport kan niks zijn terwijl jij prima bent. In België is dat één ding, hè? Als mijn baas zegt dat mijn rapport slecht is, dan hoor ik: Fabienne is slecht. Zo voelt dat gewoon. En daarom zegt hij het niet. Juist! Hij zegt: interessant. We gaan het nog eens bekijken. En dan weet iedereen in de kamer wat dat betekent. Iedereen, behalve. Behalve de Nederlander. Ja. En kijk, daar zijn we dan. België tegen Nederland. Ik had het je beloofd. Zelfde taal. En toch gaat het tussen Nederlanders en Vlamingen zo vaak mis. Hoe bedoel je? Nou, als een Vlaming zegt: we gaan dat bekijken, dan bedoelt hij vaak gewoon nee, een beleefde nee. Maar de Nederlander hoort: ze gaan het bekijken. Mooi. En die belt 2 weken later doodleuk op. En, al bekeken? Wat is er uitgekomen? Nee, nee, dit is zo waar, dit is zo waar. Bram, ik heb dit meegemaakt. Aan de andere kant, Oh, mijn eerste jaar hier. Een collega vraagt of ik zaterdag kom helpen met zijn verhuizing. Ik wilde niet, echt niet. Dus ik zeg heel netjes, op zijn Belgisch: ik ga kijken of ik kan. oh nee. Zaterdagochtend, 9 uur, gaat mijn telefoon. Waar blijf je? We staan hier met 30 dozen te wachten. En ik zei toch helemaal geen ja? Jawel, voor hem wel. Ik ga kijken of ik kan. Dat is geen nee. Dat is gewoon logistiek. Je moest nog even in je agenda kijken. Als je nee bedoelt, zeg je nee. Logistiek, zegt hij. Dus ik heb die hele zaterdag dozen gesjouwd. De hele dag. 4 trappen, geen lift. Omdat ik te beleefd was om nee te zeggen. En dat is eigenlijk de les voor iedereen die hier komt wonen. Onthoud dit. Een Nederlandse nee is geen afwijzing van jou. En een Nederlandse ja is ook echt een ja. Je hoeft niks te raden. Ja? Nou, oké, dat geef ik toe. Het is duidelijk. Je weet waar je staat.
Maar nu wordt het pas echt interessant, want er is één plek waar zelfs Nederlanders niet direct zijn. En dat verbaast iedereen. Wat? Nee, dat geloof ik niet. Waar dan? Bij uitnodigingen. Ja, echt. Als een Nederlander zegt: we moeten snel eens koffie drinken, dan betekent dat vaak helemaal niks. Wat? Nee, dat meen je niet. Dus al die directheid, al die eerlijkheid en dan liegen jullie over koffie? Nou, liegen, dat is een groot woord. Het is meer beleefd geluid. Een vriendelijke manier om een gesprek af te sluiten. Zoals: leuk je te zien, doei. Maar dat is toch verschrikkelijk verwarrend? Bram, ik ben er vol in getrapt. Een collega zei tegen mij: kom gerust eens langs. Dus ik dacht: oh, leuk. Oh nee, je bent toch niet gewoon langs gegaan. Jawel, op zaterdag met een taart. Bram, dat gezicht, ik zie dat gezicht nog steeds voor me. Pure paniek. Nee joh, serieus? Met een taart en alles? Een appeltaart, zelf gebakken. Ze liet me wel binnen, hoor, maar het was zo ongemakkelijk. Later zei iemand tegen me: Fabienne, kom eens langs, betekent hier niks. Het is gewoon afscheid nemen. Kijk, en dat is de gouden regel. Een echte uitnodiging heeft een datum. Nederlanders leven met hun agenda. Geen datum, geen afspraak. Dus als iemand zegt: zullen we dinsdag om 8 uur, dan is het echt. Dan is het echt en dan komen ze ook. Op tijd, op de minuut. Weet je wat ik dan zo grappig vind? Directe mensen die niet direct durven zeggen: nee, ik wil eigenlijk geen koffie met jou. Ja, ja, ja. Daar heb je een punt. Het is een beetje onze blinde vlek. Iedereen heeft er één, zelfs wij. Oké, dan nu het belangrijkste stuk. Bram, wat doe je ermee? Stel, je woont hier net, iemand zegt iets heel directs tegen je en het doet pijn. Wat dan? Eerst adem en onthoud dit. Het gaat over je werk of je idee, niet over jou als mens. Dat onderscheid maakt hier bijna iedereen. En je mag terugpraten. Dat vond ik zo bevrijdend. Je mag gewoon zeggen: daar ben ik het niet mee eens en niemand wordt boos. Sterker nog, ze vinden je dan interessant. Wie tegenspreekt, denkt na. Zeg maar gewoon: ik zie dat anders. 4 woorden. Werkt altijd. Ik zie dat anders. Mooi zinnetje. En als het te snel gaat, kun je zeggen: daar moet ik even over nadenken. Perfect. En krijg je feedback die hard klinkt, vraag door. Hoe bedoel je dat precies? Meestal wordt het dan meteen zachter en vriendelijker. En andersom, als ik directer wil worden, want soms wil ik dat wel hoor, al dat er omheen praten, nou, dat kost gewoon energie. Begin klein. Zeg een keer nee zonder uitleg. Gewoon nee, dat lukt me niet. Punt. De eerste keer voelt dat eng. De tweede keer voelt het geweldig. Ja, dat heb ik gedaan. Een verjaardag waar ik echt niet heen wilde. Ik zei nee, ik kom niet. En weet je wat ze antwoordden? Oké, jammer, meer niet. Geen drama. Zie je? Dat is de andere kant van direct zijn. Het geeft rust. Je hoeft nooit te raden wat mensen denken.
Ze zeggen het gewoon. Nou moet ik eerlijk zijn, Bram. Toen we begonnen dacht ik ga winnen vandaag. Belgische zachtheid tegen Hollandse botheid. Maar, Maar, je hebt me een beetje overtuigd. Een beetje, hè? Direct zijn is niet hetzelfde als onbeleefd zijn. Het is, een andere vorm van respect. Zoiets. kijk, en dat zeg je dan weer heel direct. Er zit een kleine Nederlander in je, Fabienne. Haha, nee joh. Een heel klein Nederlandertje dan. Met een agenda en een appeltaart. Nou, tijd voor je lijstje. Wat neem je mee vandaag om de hete brei heen draaien? Niet zeggen wat je bedoelt. Recht voor zijn raap en recht door zee. Eerlijk en direct. En hier is dat een compliment. En de zinnetjes. Ik zie dat anders, voor als je het ergens niet mee eens bent. Hoe bedoel je dat precies? Voor als feedback hard klinkt. Plus de belangrijkste les. Kom eens langs betekent niks zonder datum in de agenda. Ja, mooi zo. En onthoud vooral dit. Als een Nederlander direct tegen je is dat geen aanval. Het betekent meestal, hij neemt je serieus. Dat vind ik eigenlijk mooi om mee te eindigen. Directheid als een soort compliment. Wie had dat gedacht een half uur geleden? Ik niet. Ik wel. Grapje. Nou ja, half. En luister, ik vraag het op zijn Nederlands. Recht voor zijn raap. Vond je dit leuk? Abonneer je dan. Nee, echt. Gewoon doen. Zo werkt dat hier. Hahaha. En ik zeg het op zijn Belgisch. Het zou ons eventueel misschien heel erg blij maken. Het was weer een feestje, Bram. Tot de volgende keer. Doei doei. Tot dan. Doei.